Ja, moeilijk om te schrijven, omdat je alle mensen die je treft, die ken je. En als je 4 jaar bij een club zit, dan hoor je een beetje bij de inboedel thuis. Zo heb ik het ook altijd gevoeld. En ja, dan is het een weerzien met heel veel mensen om je heen. En ja, aan de andere kant moet je dat ook een beetje neutraliseren, want je moet je gewoon ook geconcentreerd als trainer zijn en met de wedstrijd bezighouden. Na 4 jaar Staphorst is het dus nu Genemuiden met Vlier en ook met Van der Kooi. Wat denkt de nieuwe trainer van Staphorst eigenlijk van deze wedstrijd? Voor mij is het ook een geweldige wedstrijd natuurlijk. Alleen ik merk wel natuurlijk de mensen hier in Staphorst, hoe ze ermee bezig zijn. En ja, van een week berichtjes gekregen en ik praatte donder met iemand die zei, ja, we hebben het over Genemuiden. En die zegt, hier kijk, ik heb gewoon kippenvel. Nou, dat is prachtig natuurlijk. En als het zo leeft en perfecte grasmat, nou ja, dan moeten wij de rest doen. Dat is ook nog eens een topper. Ja, ja. Het had helemaal een topper geweest als vorige week nog alles volle buiten hadden gepakt. Maar ja, je moet er heel wezen. Die weken ervoor misschien iets te veel. Nou, zaterdag misschien wat te weinig. Maar je begint vandaag op 0-0. En prachtig, gewoon volle bak. En dat was het. Met 1500 toeschouwers een volle bak in Staphorst op het Noorderslag. Wedstrijd nummer 2 tegen nummer 3 uit de hoofdklasse B. Met Staphorst vanaf het begin van de wedstrijd als de iets betere ploeg. Overtreding van Lip, niet voor afgefloten. En dat is maar goed ook, want Staphorst kan er vandoor. En dit is gelijk de eerste kans van de wedstrijd. Van Staphorst, het is even zoeken naar de juiste man, maar hier hebben we hem dan gevonden aan de buitenkant. Jeroen van der Meer. Genemuiden met Riemens, de jongste van de twee. Met een aardige poging en misschien vergeet hij wel op tijd af te leggen naar Van der Kolk, die ook meeloopt. Zo krijgen beide ploegen sporadisch kansen in de eerste helft. Martin van het Ende, de inworp in de richting van de laatste minuten. Hard ingeschoten, goed geprobeerd. En dan de poging van Roosink. Voorzet, maar niet in de buurt van Brakke. En dan kan Genemuiden er weer uit. Genemuiden zonder Kavak. Die kreeg in de wedstrijd van vorige week tegen ASV Dronten-Rood. Ja, goed gevoetbald door Staphorst. Brakke buitenspel. Schuift hem wel binnen. Maar het is meer hoop dan leven voor het publiek. Want die bal telt uiteraard niet. Nog een keer Staphorst. Goed, die lange bal van het Ende. En dan in één keer geprobeerd door Van der Meer. Die laat zich toch vaak zien. Die spits van Staphorst. Goeie speler, komt van Dronten vandaan. En hier Albert Vlier, die in de tweede helft de poging opnieuw van Jeroen van der Meer over de lat tikt. Ja, rijen dik stonden ze, de toeschouwers, in Staphorst. Voor deze kraker in de hoofdklasse B. Maar die kraker die wil eigenlijk geen kraker worden. Beide ploegen spelen ja, ook niet echt met de remmer op. Maar er worden weinig kansen gecreëerd. Misschien nu Riemens, de invaller, Christian Riemens. Maar het duurt veel te lang voor Genemuiden. En dan is Riemens hier te laat, maakt hij de overtredingen en krijgt hij ook nog eens een gele kaart. Vrije trap van Mike van der Kooi. Als Genemuiden probeert om nog iets van die wedstrijd te halen. Dit is de overtreding van Raymond Kroes. Die heeft al geel. Riemens kreeg net geel. Dat vertelt Jansen hem, de scheidsrechter. De ritmeester, dat vertelt nu ook Riemens. Maar die moet wegwezen. Dat is ook duidelijke taal. Dan Staphorst. Als de tijd in de wedstrijd eigenlijk voorbij is. De aanvoerder Rob Meijndeer met de voorzet. Ewald Koster is voor de goal, de meegekomen verdediger. En hij kopt hem over het doel. En dus blijft het 0-0 in deze eerste derby. Ik vind het dik terecht. Wij zijn niet bemachtigd geweest om het verschil te maken. Ik bedoel, je moet kijken van wat zijn de werkelijke doelkansen geweest. Wat hebben de beide keepers werkelijk aan werk gehad? Waardoor ze een goal schoon moesten houden. Is niet geweest, dus dan lijkt het heel wat. Maar ik vond het heel matig. Als je kijkt de eindfase met het opportunistische natuurlijk. Veel ingooien, corners, veel druk, lange ballen voor de goal. Weet je dat lastig en pittig wordt. Bleven we gelukkig overeind. Tot in die eindlaatste bal was ik wel twijfel. Maar ik ben heel erg tevreden over onze eerste helft. Want ik vond dat we bij de eerste helft wel goed probeerden onder de druk weg te voetballen. Bij een aantal momenten dat ook wel deden. Alleen we konden het niet doorvertalen naar echte kansen.